Nou, maar wij gaan praten over een cultuur. En in de studio heb ik Karina Yapayu, die gaat praten over bite-size qigongs. En wat dat allemaal inhoudt, nou, dat ga ik aan haar overlaten. Goedemorgen, mevrouw Yapayu. Goedemorgen. Ja, ja, we praten over bite-size qigongs. Ja, ja. Wat betekent dat precies? Ja. Bite-size qigongs is een pilot die ik ben begonnen om mensen te inspireren om meer te bewegen en op de juiste manier te bewegen. Qigong is een Chinese bewegingsleer, komt uit het oude Taoïsme. En bite-size betekent eigenlijk heel kort. Weet je, mensen hebben vaak geen zin om te sporten, geen tijd om te sporten. En in deze pilot duurt het maar een half uurtje. En het is online, dus je kan meedoen van waar je bent. Je kan even tijdens het werk stoppen en een half uurtje meedoen en daarna weer doorgaan met werken. En wat is toch wel het belang van deze qigongs in je leven? Ja, qigongs zijn eigenlijk, die bewegingsleer is heel anders dan wij gewend zijn. Mm-hmm. Zeg maar. Normaal ga je naar de sportschool en dan moet je hard werken, weet je, spieren opbouwen en alles moet strak en fit zijn en dan is het goed. Maar daar waren die oude Taoïsten niet zo in geïnteresseerd. Wat zij belangrijker vonden is dat je een gezond en stromend lichaam hebt. Zodat de energie goed kan stromen en alle afvalstoffen goed afgevoerd kunnen worden. En daarvoor trainen ze dus vooral de bindweefsels en de pezen. Dus ze zijn niet zo geïnteresseerd in spierkracht en spierballen opbouwen. Maar gewoon in de bindweefsels en de pezen gezond en sterk houden. Ja, ja. Wordt er toch wel opgemerkt dat weinig mensen aandacht besteden aan toch wel deze spieren en deze weefsels. Want ja, als we praten over bewegen, dan denk ik direct aan meteen op straat gaan, een beetje joggen of richting de gym, something like that, sporten. Precies, dat is zeg maar de manier van sporten die wij kennen. En qigong zijn hier nog vrij onbekend. Yeah. In China is het heel normaal dat mensen dat samen met elkaar op het plein gaan doen. Mm-hmm. En hier zijn er maar een paar groepjes die dat doen en eigenlijk kennen veel mensen dit niet. Mm. Terwijl het eigenlijk heel belangrijk is, want we zitten allemaal, weet je, gekluisterd aan ons scherm de hele dag in de verkeerde houding. En als je qigongs gaat doen, ga je ook beginnen te voelen van, hé, ik voel dat ik daar last heb, ik mag daar iets aan doen, ik voel dat ik hier last heb. Okay. Omdat je, zeg maar, ook echt gaat focussen op voelen wat er gebeurt in je lichaam. Ja, ja. Ik word ook gesproken over een valleiorgasme of touwtraining. Wat betekent dat precies in? Ja, nou, die qigongs komen uit valleiorgasme en touwtraining. Valleiorgasme is een platform uit Nederland. Dat is opgericht door Reinhard Eleveld. Die heeft de hele wereld overgereisd en is in China beland bij de Taoïsten. En heeft daar ontdekt dat je uit je seksuele energie energie kunt halen om jezelf te helen. Dus je kunt met je seksuele energie een kind maken, maar dat doe je maar een paar keer in je leven. Mm-hmm. En de rest van die tijd is het eigenlijk onontgonnen. Mm-hmm. Maar je kunt het dus wel toepassen en heel veilig voor jezelf gebruiken om jezelf te helen. En de touwtraining is eigenlijk een veel groter platform waar valleiorgasme als het ware een klein onderdeel uit is. En touwtraining is echt gericht op jezelf sterk en gezond maken, maar ook wijzen. Dus wijsheid ontwikkelen. Waardoor je eigenlijk op een hele ontspannen manier in het leven staat en de juiste beslissingen kan nemen. Ik kan zeggen dat ook een van de zaken die aan de orde zullen komen tijdens de sessies? Nou, qigongs, die komen dus uit beide stromingen, touwtraining en valleiorgasme. En waar we elke sessie mee gaan starten, is eigenlijk de basis, de staat van zijn, van waaruit een Taoïst wil leven. En dat is een hele ontspannen, alerte staat van zijn. Waar eigenlijk de meeste mensen gedurende de dag niet in zijn. Want ze zijn allemaal gestrest, weet je, we willen dingen bereiken. Dus op wilskracht gaan we ons middenin vastzetten. En wat we dat zo graag willen, krijgen we verwachtingen. Weet je, ik verwacht er 100 mensen zich gaan aanmelden. Dan gaan onze schouders zich vastzetten. En dan melden zich maar 5 mensen aan en dan krijg je spanning, razernij, teleurstelling. En dat gaat zich op de kaken vastzetten. Dus zo lopen we allemaal gedurende de dag. Maar je kunt dus in een hele simpele oefening teruggaan naar die ontspanning. Van ik ben veilig, ik ben oké, er is niks aan de hand. En als je vanuit die ontspanning, zeg maar, door het leven gaat, dan bouw je ook minder spanning op. Ja, dus als ik goed begrijp, gebeuren deze trainingen niet zonder een goede mentale staat? Juist, helemaal. Het gaat echt om leren, weet je, zoals je nu hier bent, waar je ook bent, dat je veilig bent. En van daaruit kom je in een soort totale ontspanning van waaruit je wel alert bent. Want natuurlijk kan er iets gebeuren en moet je snel kunnen ingrijpen. Maar het is niet vanuit verkramping, het is vanuit ontspanning. En Taoïsten hebben ook gemerkt van als je dus vanuit die ontspanning gaat oefenen,
dan kun je dus ook echt met focus op die bindweefsel en die pezen veel meer bereiken. We kennen allemaal Bruce Lee. Mm-hmm. Is een mager Chinees mannetje, maar hij kon geweldige dingen doen. Dat komt om, niet omdat hij spierkracht had, maar omdat hij die pezen en die bindweefsels trainde. Ja, Carina, je hebt het natuurlijk zelf toegepast in je eigen leven. Ja, ja. Want je zal ook zelf de sessies verzorgen. Wat heb je toch gemerkt? Voor Qigong zijn erna. Ja, wat ik vooral heb gemerkt is hoezeer ik niet in mijn lichaam was. Hoezeer ik gewoon mijn lichaam niet voelde. En bijvoorbeeld, er is één oefening waarbij je de ruggengraat gaat losmaken. Mm-hmm. Toen ik die voor het eerst deed, voelde ik een hele stroom van warmte door mijn ruggengraat gaan. Mm-hmm. En ik dacht van, wow, weet je, dat heb ik eigenlijk nog nooit eerder gevoeld. Mm-hmm. En ook nieren, ik wist veel waar mijn nieren waren. Ik weet niet of jij weet waar je nieren zijn. Ja, dus het zit hier zo, als je met je vingers op je navel gaat en je glijdt naar achteren, dan liggen je handen op je nieren. Wist ik niet. En toen ik die oefeningen daar ging doen, begon ik plotseling ook te voelen van, hé, maar mijn nieren gaan ontspannen. Mm-hmm. Dus je gaat veel dieper voelen, waardoor je ook eerder ongemakken gaat merken. Mm-hmm. Dus dan lijkt het alsof het erger wordt, maar in feite ben je gewoon veel beter aan het voelen wat er in je lichaam gebeurt. Ja. Ja. Alvorens je toch wel met Qigong begint, dan kom ik even terug naar het mentaal gedeelte. Mm-hmm. Moet je eerst in een bepaalde mindset hebben voor alvorens je start met de trainingen? Hoe gaat dat toch aan toe? Dat doen we gewoon aan het begin van elke oefening. Dus aan het begin van elke oefening gaan we naar de I-kracht, zoals we dat noemen bij touwtraining en valleiorgasme. Dat is heel simpel, je gezicht ontspannen, je ogen ontspannen. En daarna omlaag naar je hart, verbinding maken met de mensen van wie je houdt. En daarna naar een lage buikademhaling en verbinding maken met je levenskracht in je buik. Mm. En als je dat hebt, die buikademhaling te pakken, dan ben je in feite in die ontspannen alertheid. En van daaruit ga je de oefeningen doen echt met aandacht op dat gebied waar je aan werkt. Is het toch wel moeilijk om direct die verbinding te maken? Ja, vaak genoeg, al sluit je nou je ogen, je bent toch wel bezig in je gedachten. Ja, maar dat is ook een oefening. Mm. Weet je, en ik begeleid je daarbij. Ja, als je wil, kunnen we hem proberen. Straks. Maar goed, in ieder geval, dus het is iets wat je gaat. In het begin ga je misschien een half uur nodig hebben, maar dat is niet erg. Hoe vaker je het doet, hoe meer het automatisme wordt. Ja. Ik kan het in 3 seconden. Mm. Evengoed vlieg je er in 3 seconden ook weer uit. Hè, maar dat is mens eigen. Mm. En de training is om dan jezelf weer terug te brengen. Te herkennen van, oké, ik voel mijn schouders. Oh ja, ik ga weer terug in I. Mm-hmm. Ja. Wanneer gaan die sessies natuurlijk van start? Hoe melden mensen zich ook aan? Ja. We starten 16 april. En de sessies zijn elke dinsdag en donderdag. Mm-hmm. Om 8 uur en om 12 uur Surinaamse tijd. Mm-hmm. En het is dus gewoon aanmelden via de website vindlicht.nu. Ga je naar events en dan kijk je op Bite Size Qigong en dan meld je jezelf aan. Dan krijg je een mailtje met de link om deel te nemen. Mm-hmm. En ik heb ook al uit Nederland respons gehad van mensen die op andere tijdstippen willen. Dus als je zegt van, weet je, die tijd komt mij niet goed uit, maar die tijd wel. Laat het dan gewoon even weten en dan kijken of we daar allemaal aan kunnen passen. Ja. En hoe lang duren deze sessies? Een half uurtje. Ja. Dus echt een half uurtje met de bedoeling van, je start je werk, je gaat eerst even een half uurtje oefeningen doen. Of midden op de werkdag om 12 uur, voordat je pauze gaat nemen, ga je even een half uurtje Qigongs doen. Ja. Ja. En hoe lang gaan we door? Dus 3 weken deze pilot. Ja. En als het echt aanslaat, als ik merk dat er behoefte aan is, dan kunnen we dat vaker doen. Dan wordt het regelmatiger. Ja. Ja, als je zo zou kijken, Carina. Hoe vaak per dag, over het algemeen natuurlijk, zou je toch wel Qigongs moeten doen? Of zeg je, doe het 1 keer per week, elke dag, of hangt er vanaf wanneer je in een bepaalde stresssituatie bevindt? Hoe moet ik dat zien? Ja. Kijk, zodra je in een stresssituatie bevindt, ga je die I-kracht toepassen. Dus dat is gewoon anytime, any day, elke dag, elke seconde. En de oefeningen, het is handig als je dat vaker doet. En hoe vaker je het doet, hoe meer effect het heeft. Maar Taoïsten zijn ze van, ja, moet het een half uur per dag, want anders werkt het niet. Mm. Je begint gewoon met te oefenen wat voor jou goed voelt. Je doet ook de oefeningen die voor jou goed voelen. En gaandeweg ga je dat vanzelf uitbreiden. Ik doe nu elke ochtend een half uur minimaal oefeningen. Maar ik ben ook begonnen met, oké, ga 5 minuten. Want weet je, het is een kwestie van opbouwen en eraan wennen. En op een gegeven moment gaat je lichaam ernaar verlangen. Dan ga je gewoon, ook al denk je van, ik heb geen zin vandaag. Plotseling sta je die oefeningen te doen. Oké. Okay. Ja. Nou, Carina, nogmaals, hoe kunnen mensen zich aanmelden? Dus via mijn website, www.vindlicht.nu. Vindlicht. Vindlicht, ja. Okay. Ja, en dan gewoon naar events. Naar events en naar Bite Size Qigongs. En daar staat alles, gewoon volgen en klikken en invullen. Te
tot wanneer kunnen mensen zich aanmelden? Tot de laatste dag, en dat is 2 mei. Dus als je 1 mei denkt van ik wil nog meedoen, kan je die laatste les ook nog meepakken. Oké. En dan starten we 16. We starten 16, ja. 3 weken lang. Nou, ja. Dat is goed. Carina, hartelijk bedankt voor de komst naar de studio. Graag gedaan. Zeggen. En toch wel succes met de Qigongs. Ja, dankjewel en fijn dat ik er mocht zijn. Ja.